in a skill with a community. I'm a brass. Too bad if I don't know. Huh? Go with me, you know. That's what you'd like, isn't it? My confession. Tell you, I was wrong to make money. I was wrong to leave you behind. Ah, Jesus, Joe. Ik heb ook maar zin, gan koos naar ouder. Ik weet het. Gan koos naar ouder. Van het timpelart. Koeiger vaar, son is geen een zomer wine. Je kunt het bij maar zoals de mij. Right, Martian. No, Jackie. Dan ik hem heen. Niet op zicht. And one for all.